Het gaat goed met de beesten die op het stuit opvang worden bij de vogelhelling in Oerturp. De meesten binnen redelijk zoen en er binnen gelukkig een soort hakken leeg. Het moment om na te denken over het opkrezen van de hakken. Dit is dus houdokooi. En vroeger was deze speciaal voor de gauwton, dat ken wat oerboer te zien. We halen dat eruit en dat jou een plakje bij de oren werd. En voor hier boeren we er eigenlijk toch een beetje een bosbiotoop van maatje, een half met biemstam en met een vergezicht op de achterkant of zo. Voor zo'n verbouwing binnen vaak wel sponsors te vinden. Maar net voor het dijstige ding, als het eten van de beesten en de medicijn. Als je iets bouwen wil, dan kun je makkelijker fondsen schreeuwen die zegt van nou, ik vind het leuk om een gebouw te sponsoren of een kooi of neem maar op. Dat is geen probleem. Maar dus huishoudboekjes, ja, dat bloedt altijd een hekelpunt. Daar willen ze niet in investeren. En ja, er zijn wel fondsen die het wel willen, maar die opereren oors, die opereren landelijk. Dus wij zullen ik landelijk maken. Door landelijk de krachten te bondelen willen ze grote bedrijven en fondsen onderschreeuwen. Maar de geerwerking draait net alleen nog om geld. Het is de bedoeling om kennis te delen. Dingen die je mij maken, haar vragen, bestanden die je ergens voelt, hebt boeken. Allerlei manieren waar je elkaar mee bijstaan kennen. En luister het eerst nog. Ik wil noffelijk van een collega die precies snapt waar het door haast. Dus op beheerdersniveau is de geerwerking nog wel zo groot.